moment bij Hobbybom. Nós vamos bom preparar para nos mostrar que nós temos, que nós sabe, que nós que vai fazer, então para nós também, que que não por assim para ajudar nós, para nós ter start, pero para nós também se tem boa notícia, se tem quando vai bom, nós também seguro se canang. Sombra tem coisa não mal, só que passa a história não do que era seguir circular, pero tu coisa vai bom também. Então assim que nós começar com uma relação que nós manter seguro, para nós vai adiante com nós ainda não. Então o que vamos reunir? Nós reunimos com o time jeugd die WWI na Ministerie van Binnenlandse Zaken die nangda Rijksambtenaren die nos por Baidilanti nos die reunião nos die Ministerie die vai aqui nana vamos mostrar quem nós está e quem nós que vai fazer. Ik zal mezelf in ieder geval introduceren, dus heel onbeleefd om met mezelf te beginnen. Maar, nee, ik begin niet met mezelf te beginnen. Ik begin met iedereen welkom te heten. Ik vind het heel fijn dat jullie er zijn. Ik denk dat we heel veel te bespreken hebben. Ik zou het heel leuk vinden om in ieder geval van jullie het een en ander te horen. Er zijn hier een aantal mensen van het team jeugd, zoals we dat zo mooi noemen, van het ministerie van Binnenlandse Zaken, zoals we sinds oktober zijn geworden. En het team jeugd houdt zich vooral bezig met de aanpak van risicojongeren, zowel een aanpak die zich richt op Marokkaans-Nederlandse risicojongeren als een aanpak die, zoals we dat mogen noemen, ik weet niet of de correcte benaming is, Antilliaans-Nederlandse risicojongeren. Ik zou van jullie heel graag vandaag het een en ander horen over hoe jullie aankijken tegen de problematiek van Antilliaans-Nederlandse jongeren. Wat er naar jullie mening goed gaat en wat er misschien niet goed gaat in dat soort verhalen. En misschien ook wel, als jullie daar een beeld van hebben, van wat wij er beter aan zouden kunnen doen of niet, misschien niet goed aan zouden kunnen doen. Ja, dan ga ik toch maar mezelf introduceren en daarna wou ik voorstellen om in ieder geval even een rondje te maken van wie is. Maar dat proberen kort te houden in ieder geval. Mijn naam is Art Broeze, ik vervang vandaag even Gerben Roest die de programmaleider is. Maar op dit moment met een verbouwing en een vakantie niet aanwezig kan zijn. Dat vindt hij volgens mij erg jammer, want ik denk dat hij dit ook heel leuk had gevonden. Maar ik zal mijn best doen om het zo goed mogelijk te vervangen daarin. Zal ik linksom gaan? Ik ben Jolanda van Zuilenkom. Ik heb een aantal van jullie al ontmoet tijdens de MAP Award en ik ben werkzaam bij Team Jeugd, aanpak Antilliaans-Marokkaanse risicojongeren. Ik ben Cordy Macau en ik ben secretaris van de MAP. Verder zit ik ook nog in het beraad van Schalom. Ik ben Julissa Dabian, ik ben ook bestuurslid van de MAP en ik studeer nog. Paul Gutjoku, beleidsmedewerker bij Team Jeugd. Raymond Labat, ik wil het ietsjes langer houden. Paul, gefeliciteerd. Recent vader. Slapeloze nachten, die zullen je nou opbreken, dat weet ik. Ik doe mijn best. Als voorzitter van de MAP, ik wil onze jongeren even voorstellen. Ik ben ervan overtuigd dat als je niet in de jeugd investeert, dan heb je als oudere geen goede oude dag. Ik moet zeggen, de jongeren die hier zitten, dat is onze trots. Ze zijn allemaal stuk voor stuk gescout. Ze zijn niet zomaar binnenkomen vallen. Er zijn verschillende, Clifford heb ik enkele jaren gevolgd zelf. Marushka heb ik zeker een jaar gevolgd. Cordy ook een jaar. Julissa ook. Dus ze zijn allemaal gescout en gehandpicked. Net zoals je de oranges handpicked van Koelbest doet, heb ik dit gedaan met de jongeren. Ik geloof, dat heb ik in mijn eigen bedrijf ook altijd gedaan, je moet investeren in jonge mensen. Als je dat niet doet, dan loopt het af. Ja? Ik ben ook trots op de diversiteit die wij hier hebben van onze jongeren. We hebben Aruba hier zitten, we hebben Sint Maarten daar zitten, we hebben Rotterdam daar zitten, geboren in Rotterdam. We hebben Curaçao, er komt straks nog eentje van Bonaireaanse afkomst. Dus ook dat hebben wij proberen dat zo gemengd mogelijk te houden. Verder wil ik mij niet verder boeien, althans met het inhoudelijke vandaag, maar dat is als voorzitter
zijn dit onze jongeren. Mijn naam is Clifford Delanoy. Ik zit ook in het bestuur, algemeen bestuur van de MAAP en in de jongerencommissie van de MAAP. En ik kom uit Curaçao zoals net gezegd en ik ben pas afgestudeerd. Waarin? Sorry? Welke studie? Environmental Biology. Marushka Gijsberta, zoals Raymond al zei, geboren in Rotterdam, maar wel getogen in Capelle aan den IJssel. Ik ben raadslid sinds de verkiezingen van 3 maart 2010. Daarnaast werk ik hier in Den Haag in de Tweede Kamer als rondleider. En ik heb mijn studie economie afgerond en ben bezig met de afronding van mijn studie fiscaal recht. Dus dat is zo'n beetje wat ik doe. Qua werkgebieden, maar ik heb ook nog een heel levend sociaal leven. Dus dat zit er ook nog in. Goedemorgen. Ik ben Ilona Votel. Ik ben ook beleidsmedewerker bij Team Jeugd. Nou, ik was Jeanette van Haar, beleidsondersteuner Team Jeugd. Kort en krachtig. Ik ben Victoria Jabini en ik ben Rijkstrainee en mijn tweede plek heb ik bij Team Jeugd gezeten. Inmiddels ben ik weg, maar ik heb het afgelopen half jaar op Curaçao gezeten en dit eigenlijk me gericht op deze vraag, waar we het zo over gaan hebben en in die hoedanigheid zit ik nu hier. En ik ben Erika Faber, ik ben senior beleidsmedewerker en projectleider voor kennisdeling. Onder andere voor de themasessies die we hebben gehad voor de Antillianengemeente. Dus ik hou me ook al wat langer bezig met de Antilliaanse jeugd. Dus ik vind het heel erg leuk om jullie allemaal hier te ontmoeten. Ik heb eerst geneeskunde gedaan. Heb ik afgerond. Ik heb een jaar als arts gewerkt. Vond er helemaal niks aan. En heb daarna de switch gemaakt naar gezondheidswetenschappen. Management en organisatie in de zorg. En vanuit daaruit heb ik mijn eigen bedrijf gestart, Student Affairs. Om eigenlijk jongeren die vanuit de campusgemeenschap hierheen komen, een beetje beter kunnen informeren en hopelijk dat ze dan beter kunnen integreren in de maatschappij hier. Dus, en 2 keer meegedaan aan de Olympische Spelen, Australië en Zeg dat er ook bij. Ik ben Jessie Francisca, ik ben verpleegkundige, geriatrieverpleegkundige. Ik werk ook als verpleegkundige in Haarlem. En ik ben ook een lid van de MAAP. Ik ben de PR-bestuurslid en ook een onderdeel als lid van de jongerencommissie. En ik sluit aan een gedeelte van wat Elton heeft net verteld. Ik doe geen judo. Dat niet. Ik ben ook hier om te kijken wat voor dingen die we kunnen voor elkaar betekenen. Ook voor onze gemeenschap hier in Nederland. De Campus staat voor Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Dus, dat komt ook een beetje vanuit de gedachte natuurlijk dat iedereen van elk eiland die heeft natuurlijk zijn eigen identiteit en heeft gewoon hun, hoe zeg je dat? Hun navelstreng is daar begraven, op het eiland waar ze vandaan komen. En die chemie tussen de 6 eilanden, die is niet zo levendig als men het zou willen voorstellen. Hè. Er is meer een band met je eigen eiland. Dus vandaar ook dat die Campus heel goed daarin past, want zo kan iedereen hun eigen eieren kwijt. Ja, ons hoofddoel is net als de MAAP in het algemeen om gewoon de participatie te bevorderen, maar wij richten ons voornamelijk op de jongeren. Ja. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta mi mesterta mi mes, soño soñar, da así lo que me da, acá na mi sol. Manema desea y no porta bom pon otro acto negligia mi mester ta mi vez mi que ta feliz mi que entregar dormir
libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa' conquistar, ta guarda arriba mí, mi portén de llamar, y mi no que queda atrás, tanta oportunidad, tanto en mí por triunfar, lo mi sigue por va, si me extermino baizo, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes. Mi mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entrega mi libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa' conquistar, ta guarda arriba mí, mi portén de llamar, y mi no que queda atrás, con tanta oportunidad, tanto en mí por triunfar, lo mi curva, si mester lo viva y soy, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor,